gotta get up. Dit zijn onze alpaca's. Die hebben we van Simmer pas gekregen, dus ze zijn onze nieuwe mensen. Ze zijn wel heel bijzonder, want ze hebben geen hier, maar ze hebben wol als vaak. Dus ik heb ze vergelijken met skiën. Skiën had ik wol. Ze komen voor in Zuid-Amerika, in het Andesberggebied. En daar houden de meesten ze eigenlijk als hoesdier. Nou ja, hetzelfde als hoe we hier een skiep en een guide houden. Zo houden ze daar dus de alpaca's dus. Ze houden de besten daar omdat ze 1 keer in de 2 jaar geskeerd worden. Nou, dat is natuurlijk logisch, want ja, ze hebben wol en dat groeit. Dus 1 keer in de 2 jaar maakt dat er wel aan. En daar is dat heel belangrijk, want ja, dat wordt daar vaak gebruikt in de modewereld. Het is daar heel bekend. En ja, dat wol zelf is gewoon hartstikke zacht. Dus dan is het gewoon ja, heerlijk om daar klein van te maken. Nou, alpaca's die spuien ik, want het is natuurlijk familie van de lama. En de lama die zit er helemaal bekend om. Maar ik moet zeggen, ze had nog nooit bij ons dienen, maar ze hebben natuurlijk hun reden waarom het ze doen. Nou, die reden, wat het is met name dat ze in het nauwdreum hebben of een wiefke die dat mandje net zit zitten, dus een speut zich van ze houden. En de mandjes onderling. Nou, dan hebben we hier dus geen man, we hebben 2 wiefkes, dus dat valt dan vaak wel wat daar. Maar man onderling doen we dus met name om ja, wat te zwaar van, ging je wij, ik wil dat wiefke hebben, die is van mij. Alpaca's dus in verschillende kleuren, zwart en wit, die hebben we hier. Maar hebben ze bijvoorbeeld ook in bruin. En ja, wat we dus doen, is we doen ze pas in de maitijd. Dan gaan we ze pas skeren, zodat ze dus van het winter nog een lekkere dikke vacht hebben. En dus lekker warm blijven kunnen.